Doetie Trinks had een eigen geitenborkerij en maakt het mij de molken zelfs tsiers. Nou, hier weer geiten molken. Ze gaan dan hier bij Trepkom heen en dan gaat de eerste erin en dan de volgende tweede, dan gaat het eerste stekje dicht en dan gaat de tweede automatisch in de tweede plak. En hier melk ik dan 20 op een rij. Dit is dan de molken van de man. Die is al als trend best wel. Dus dan maak ik het warm van het jaar in de tobbe. En dan fermenteert het eigenlijk. En juli is het dan helemaal stevig. En dan schep ik het in bekers. En dit is dan een melk van Juster. En dit is de melk van man. Ja, zoals iedere dag is er melk. Dus zelfs maakt het siers werd verkocht op merken. En ik verskate horecabedrijven broeken Trinks hard siersen. Ze voelen goed in de smaak. En dat resulteerde in een platina medaille. Nou, wel een bekroning of zo voor het werk was dost. Ja, het is de eer en dan krijg je een soort, hoe neemt het? Dan een ding die kan je op die kraam zetten en een vlag. Maar het is vooral eigenlijk is het natuurlijk eeuwig gebruiken, hè? Cum laude winnaar. De geitenboerinnen hier het net verwachten, maar hart zie je ze me wel krijgt wat oors als oors. Nee, ik denk zelf dat het komt terug hoe ik werk. En ik werk eigenlijk met de malken die nog warm is van het jaar, zeg maar. En ik gebruik de natuurlijke culturen die in de malken zitten. Dus ik keep je niks in. En er zit zo'n diversiteit in dat eigenlijk de cheese krijgt een heel smaakspectrum en is heel gelaagd, zeg maar. De geiten maaien het hele eer terug zelfs kiezen of ze binnen of buiten wezen willen. En ik dat bepaalt de smaak. Het is kruidenrijk land. Het zit vol kruiden. En dat heeft zeker invloed op de smaak van het cheese, maar ik van het vlees. Ja, ik vergeet het vlees, ik van de geiten.